allegear. Welkom bij Massagepraktijk Shanika. Kom verder. Wat ik heel erg merk is dat mensen ten opzichte van 8 jaar volle jonger binnen. Sinds wereld met meer mensen van 20, 30 jaar. En 8 jaar winnen dat vooral mensen die 40, 50 jaar winnen. En hoe dat komt, weet ik al eens ik net. Misschien dat mensen zich steeds meer bewust worden van ik ga nou klachten, ik ben nou nog jong. Ik moet er nou iets ontwaan. Maar dat is iets wat ik wel heel erg merk de laatste tijd. En welke massage is jou nou het meest? Waar je het meest om? Meestal is toch wel sportmassage. Meestal echt maar klachten. Dan de wellness en de hotstone. Maar de hotstone doe ik dan simmers net omdat het dan te warm is. Maar 's winters wordt die wel heel soort, ik een heel soort vregen. Dus het koude water, dat komt er nou aan. En dan wel zo warme spieren. Ja, precies, ja. Die is trouwens ik wel heel erg lekker. Nu werkt ik wel heel ontspannend, wat ik zeggen. Hoe viel het zo voor die jongen? Nou, beter. Ja? Mooi zo. Was het zelf ook? Nou, ja, ik doe het wel. Maar veel te weinig. Ik ging 1 keer in de maand naar een collega van mij daar. En dan nog een stoelmassage bij elkaar. Hoi. Dus ik had het wel even lekker. En nou ja, ik kan natuurlijk ook wel eens even ergens les van. Dus dan helpt van elkaar daar even in. En ja, het viel gewoon zelf ook even lekker, zelf even ontspannen. Ja, maar zelf ik vervelend worden. Ja, daarom. En je leert ik altijd wel van elkaar dat je dingen gaat. Dat je denkt, goh, hoe lost je dit op, hoe lost je dat? Ik kan altijd wel even van elkaar leren. Ja. Dus dat is ook wel Dus je brainstormen. ja, daarom. Ga ik wel dit van, hoe stoot het van? Dat is ook wel even lekker. Je weet zelf ook weer even wat pien is. Ja, Ja, was een oor ondorst. ja. Precies, wat ik ervoor aan doe, dat ging ik zelf ook weer even ervaren, hoe dat is. En wat voor soorten massages is nog meer? Ik doe de voetreflex, doe ik nog. De stoelmassage. Dat is op de stoel die daar staat. Dat is meer een drukpuntmassage, dat je meestal de knieën houden. Ik vind heel handig of heel fijn als je op kantoor zit. Of preuts binnen? Ja, dat ken ik. Nou, ik krijg wel meestal inderdaad die het eerst een beetje spannend vinden om hier te komen. En ja, je komt hier en je maakt wel de kleren wat u wel. Sommige mensen vinden het niet wel fijn om eerst even een stoelmassage te doen. Eerst even zien hoe het is, hoe het al een keer ruilt en zeilt. En dan vaak doen ze dan wel een orenbehandeling, maar we vaak eerst even zien hoe het eruit ziet. De meeste mensen krijgen via internet. Oké. Toch wel via Google dat mensen kunnen massage hier een veenopziekje en dan komen ze onder oren bij mij terug. Hè? En dat is toch wel de grootste, ja, mijn grootste Klantenbestand klantbestand, ja. hier in Heerenveen. Ja. Ja, ik in de laatste tijd echt heel erg merken dat ik veel meer jongere mensen in de massagepraktijk krijg. Bijvoorbeeld mensen van 20, 30 jaar. En dat komt met name terug dat ze een soort op de telefoon joggen en daardoor gauw les krijgen van nekklachten. Die voetreflexmassages, die doe die ik al, hè? Die doe ik nou 2 jaar hier ongeveer. En het is discreet bij een wat oorzaaks, maar de sportmassage of de gewone massages, die ben echt richten op spierklachten. En voetreflex is echt richten op orgaanklachten. Dus dat is wel heel leuk dat je zoveel mogelijk mensen die helpen kinderen hoor. Bijvoorbeeld, uw zenuwstelsel bestaat uit 2 gedeeltes. Het willekeurige gedeelte en het onwillekeurige gedeelte. En het onwillekeurige gedeelte, dat kunnen we maar voetreflex, kunnen we dat beïnvloeden. En dan mag het zo zijn dat op de voet zitten alle drukpunten. En die drukpunten die zien we die verbinding met de orgaan. Maar als dus les heeft van orgaan, dan zoest mijn voetreflex, Ja, zoest er achterkomen kunnen. ja, dat kan. Dat is altijd... Ben er ik trends in de wellnessmassages of... Net heel vol. Qua strikkingen bijvoorbeeld net. Ja, net dat je zegt van,
Gewoon in de zomer doe ik een bepaalde strikking en die kan ik in de winter net wel. Dus dat zit er al, nee, net zo volle hele trends, moet ik zeggen. Dus was zo'n tiertje liep, maar toen weer chocolademassage, dat weer helemaal in. Dat vond mensen echt helemaal geweldig. En nou kan ik toch wel merken dat mensen nou eerst zien van nou, die strikkerij maar de chocolade, dat vind ik wel eens maar niks. Dus dat net. Maar het was echt trends. Een scrubmassage voor op vakantie gaan. Ja, ik doe wel eens arrangementen. Bijvoorbeeld in de zomer. Inderdaad was zoals een scrubmassage. Dat vind mensen wel heel fijn. Maar de meeste mensen die ik heb, die komen toch eens wel echt met klachten. Mensen echt voor de ontspanning is toch wel minder. Ja, wat maakt het nieuw werk nou zo leuk? Ik vind het heel leuk om mensen te helpen. Mensen dingen te leren. Maar ik vind het ook heel leuk om creatief te wezen. Dus naar je argumenten bedenken, naar je rubrieken op Facebook. Het lijkt me heel erg leuk om nog een keer een cursus bindweefselmassage te volgen. Om lijntjes en rimpels in het gezicht te vervagen. De coronatijd is wel een hele vervelende tijd geweest. Maar het maakt het je wel heel creatief eens. Want ik kon niet meer masseren. Maar ik dacht, ja, ik kan nog wel parfum verkopen. Dus dat ga ik niet in. Te gerren met Jeroen, Marian, Klaske, uit Reduzum, hebben we een hoitendag en een memmendag arrangement bedacht. En dat vind ik wel heel leuk. Dus je wordt ook eens een beetje dwongen om een beetje oors te denken.